Ja, ik zei het eerder al. Waar is toch die kale Jouke dat Sipke de Boer hield niet oersjongt? De jongen gier mij verslagjouwer Douwe Talma naar het verzwaringstoer van Warkemta om dat u te vinden. Sipke de Boer had al een protte dier in de Friese muziek. Neem eens wat, Sipke. Hans en zijn maten heb ik nog dienen. Ik heb dan hier of jou het Peerse kabinet dienen. Daar hebben we wel aardig succesvol geweest. Friestalig bandje. We hebben toch zo'n op een gegeven moment 24 optredens per jaar moeten doen. We hebben alleen maar eigen muziek. En Sipke zal ik mijn band zijn Frieske noemers op de komende iPop brengen. En wij van Clipcar zijn natuurlijk ook op iPop. Clipcar is een programma voor jong tinkende mensen, maar we zijn zelfs geweldig populair bij de anderen. Ken je ook Clipcar Plus? Wat is dat voor iets? Televisieprogramma met muziek. Boven Nee. Friesland. Zou je steeds willen, ik zie elke weekend naar Clipcar Plus. Nou, dat doe ik eigenlijk net. Season, want dat doe ik eigenlijk ik net. Van ik zie altijd naar Clipcar Plus. Nee, hier. Ik noem een kale Jouke, ik jet vanzelf zo Jouke. Middag, avond, morgen. En die zit op het stuit in een verzwargingshoes. Want hij had na het optreden met drank op achter het stuur zitten. Hij is wat ongemakkelijk delkaar met zijn auto in een sleet. Met drank op achter het stuur is vanzelfs ongelooflijk dom van Jouke. Maar goed, daarom zit hij in een rolstoel op het moment en zijn kele kop zit in het verborgen. Sipke liet Jouke net vallen, terug zijn domme actie. En hij ziet het hem geregeld op. Neem even mooi. Ze rennen dan met zijn twaan terug het park. Hoi. Nou, ik heb vorig jaar augustus een cd opgenomen met 13 nummers erop. Nou, dus toen het nummer Kale Jouke stond druk op. En ja, goed, dat was natuurlijk een tekst, dat is een heel leuk filmpje wat mij koest. Dus, nou goed, dus kwam het idee om de clip Kale Jouke op te nemen. Nou, ik eerst een mooie locatie zag die ik vond, niet verwaard, in het Jippert. En toen hebben we wat mensen erbij zag. Nou, ik hier toevallig een bekende van mij, die heette toevallig Kale Jouke. Dus die komt mooi in de clip. Ja, en zag het eigenlijk van de stien. Oké. Ben je lang mee bezig geweest met die clip? Een peerhoekers filmen en peerhoekers monteren, dacht ik. Dat is voor op zich mooi. Nou, het ging eigenlijk vanzelf. Ja. Die is jeder Hollandstalig. Ja. Lijkt dat nou wat stil of hoe zit dat? Nou, ik dacht nog wel Nederlandstalig, maar de band waar ik voor hen zie het, de Beugelband, die maakt het nou alleen nog eigen werk. En dat jet nou de Klik. En dat is dus ik Nederlandstalig, wel een beetje meer nederpop, maar het is wel Nederlandstalig. Maar echt dat smart laten gebeuren, dat heb ik in principe achter me litten. Dat heb ik toen ik die had, ik het echt mijn ding. Denk ik. Misschien weet het wel, maar ja, ik heb er een heel soort van geleerd, maar ja, ik doe toch lauwer wat oors dan wat ik dan moet dienen eigenlijk. Doe je nou vertaan verder op Frieske tour? Ja, wel een soort. Ik heb in het verleden een soort die in Friestalig en het lijkt mij dan ik wel goed. En ja, goed, de reacties weer in het algemeen ook wel positief als ik in het Fries ga. Dus er komt zeker nog een vervolg op mijn Friese cd en dan komt ik zeker nog een keer een mooie serieuze clip weer hoor. Wat ben je plan nou op dit stuit vandaag? Nou, hoe bedoel je dat? Nou, de toekomstplan muzikaal pensioen. Nou ja, nou zo'n heel soort spelen. Aardig met een nice cd opnemen natuurlijk, het luidt rustig en een soort clips eigenlijk, ja, wel langzaam opbouwen eigenlijk. Ik heb net echt iets van, oh, daar wil ik heen, wist wel. Jo, het is ook een belangrijke dag van Kale Jouke. Het verboon mij er al. Rustig, jongen. Nou.